Hoi, welkom. Ik ben Angela, also known as met Blogster. En je kijkt nu naar een nieuwe video van mij die gaat over de stylingsproducten van Cantu for Natural Hair. In dit filmpje laat ik je zien hoe ik de Cantu producten aanbreng en hoe het eruit ziet als het dus is opgedroogd. En ik zal je twee technieken laten zien. Dus onder andere de fingercoiling en de producten gewoon door mijn haar borstelen door middel van een Denman brush, dus een zogenaamde wash and go. Ik zal de Cantu Wave Whip en Curling Mousse gebruiken in combinatie met de Divine and Shine Custard. Wat een lawaai op de achtergrond. Er komt een auto en die gaat er weer vandoor, maar goed. In elk geval, in mijn Insta-stories en op mijn Facebookpagina liet ik al het verschil zien tussen het gebruik van de mousse en de cream. En dit filmpje kun je terugzien in de review op mijn blog, waar deze video ook een onderdeel van is. En de link die kun je vinden in de omschrijving onder deze video op YouTube. Heb je trouwens ook mijn Bouclem review gezien? In dat filmpje laat ik je zien hoe mijn haar eruit ziet van dag 1 tot en met dag 6 na het gebruik van de Bouclem haarproducten. Nou, voorkom dat je mijn filmpjes mist, subscribe je op mijn YouTube channel. Dus subscribe, like en comment als je wat hebt aan mijn videocontent, want dit stel ik echt zeer op prijs. Nou, even nog wat informatie over mijn haar. Ik heb hoogporeuze haar en mijn haar heeft vaak behoefte aan proteïne. En ik heb op dit moment een gemiddelde elasticiteit. Omdat ik dus hoogporeuze haar heb, pas ik altijd de lokmethode toe. En een uitleg over deze methode kun je ook in de omschrijving onder deze video vinden op YouTube. In de winter volg ik de lokmethode zoals het hoort, maar in de zomer pas ik de lokmethode aan. En als leave-in conditioner gebruik ik dan bijvoorbeeld een lichte conditioner, zoals de Bouclem conditioner. Nee, helemaal niet. In plaats van een olie gebruik ik een mousse. En in plaats van een cream gebruik ik een gel of een custard met een gel textuur. Maar ja, weet je, genoeg uitleg. Ik laat je nu zien hoe ik de producten aanbreng en hoe het eruit ziet als het is opgedroogd. Als eerste begin ik met het aanbrengen van een leave-in conditioner. En de leave-in conditioner die ik gebruik is die van Bouclem, de Curl Control. De producten van Cantu zijn stylingsproducten, dus het is heel belangrijk dat je van tevoren eerst een leave-in conditioner gebruikt om je haar te hydrateren. Doe je dat niet, dan wordt je haar super snel weer droog. Zoals je in de video ziet gebruik ik een Denman brush en die gebruik ik om de leave-in conditioner heel goed door mijn haar te verspreiden. Hierna verdeel ik mijn haar in 4 parten en dat doe ik door middel van het maken van twists. Dit geeft me namelijk de gelegenheid om de haarproducten gelijkmatig door mijn haar te verdelen. Als eerste stap breng ik de Cantu Curling Mousse aan. Zoals je kunt zien is het een doorzichtige substantie. Je kunt deze mousse als laatste stap gebruiken in je stylingsroutine. Maar ik kies ervoor om dit niet als laatste stap te gebruiken. Want als ik dat doe, dan bemerk ik dat mijn haar heel snel droog wordt. Om dit te voorkomen pas ik de lokmethode toe. En dat betekent dus dat ik na mijn leave-in conditioner 2 stylingsproducten gebruik in plaats van een olie of een cream. En in dit geval heb ik dus de mousse gebruikt en de curling custard. De curling custard is een lichte substantie. Het is geen gel en het is ook niet zo plakkerig als een gel. Ik kan het eigenlijk niet zo goed omschrijven. Als ik aan custard denk, dan denk ik vaak aan een crème-achtige substantie. Maar dit heeft qua textuur iets meer weg van een gel. Alleen het is dan een gel die iets dunner van textuur is. Je zou het bijvoorbeeld kunnen vergelijken met de textuur van de Bounce Curl Gel. Zoals je nu gaat zien, ga ik als eerste fingercurls maken. Door de Cantu mousse en ook de custard te combineren, blijven de fingercurls goed in mijn haar zitten. Dit is dus hoe je een fingercurl maakt. Zoals je kunt zien draai ik dus meerdere keren met mijn vinger een krul in mijn haar. Door dit te doen verbeter ik mijn krulpatroon. Zie je het resultaat? En nu ga ik je laten zien wat dus het verschil is met en zonder fingercoiling. Het is dus de bedoeling dat je je hele hoofd fingercoilt. En ik moet eerlijk zeggen dat ik dit best wel een lang proces vind. Dus dat is dan ook de reden dat ik het niet zo vaak doe. Hier kun je zien dat ik al de helft van mijn hoofd bijna gefingercoild heb. Ik maak het eventjes af. En hier laat ik de techniek zien aan de zijkant, of van de zijkant, zodat je dus ziet hoe ik het draai. Ik heb nu kleinere plukken gepakt, maar je kunt jezelf ook tijd besparen door grotere plukken te pakken. Het effect is dan gewoon iets anders, omdat je dan grotere krullen hebt. En dat kan ook heel mooi zijn, maar het hangt dus vanaf wat je persoonlijke voorkeur betreft.
Hier zie je wederom het verschil tussen een fingercoil en mijn natuurlijk gekruld haar. Nou, gelukkig ben ik eindelijk klaar met het fingercoilen. En nu ga ik de tweede techniek toepassen. Dat is gewoon een wash and go. En daarbij gebruik ik een Denman-brush. Excusez-moi, ik bedoel uiteraard een Denman-brush. Soms vind ik het zo moeilijk om woorden uit te spreken, vooral als ik filmpjes opneem. Op de een of andere manier struikel ik continu over mijn woorden. Anyway, hier zie je dus dat ik opnieuw de mousse aanbreng en de custard. En wat ik dus ga doen, is door middel van de Denman brush krullen creëren. Of nou niet krullen creëren, want ik heb natuurlijk al krullen, maar een mooie krultefinitie. En als je dit goed wil doen, is het dus de bedoeling dat je je haar in meerdere parten verdeelt. En dus heel netjes met de Denman brush door je haar heen gaat. Maar goed, ik behoor tot de Lazy People Club. En ja, houd er niet zo van om heel erg veel tijd aan mijn haar te besteden. Dus het feit dat ik die fingercoils uitvoer, is al heel wat. Yes, ik ben eindelijk klaar. Nu kun je dus heel goed het verschil zien tussen de fingercoiling kant en de wash and go kant. En hier zie je dat mijn haar al opgedroogd is. Zoals je kunt zien glanst mijn haar, maar mijn haar valt nogal plat. En daarnaast voelt het ook hard aan. Dus dit kan ik verminderen door olie te gebruiken. En in dit geval gebruik ik dus mijn lievelingsolie, Monoi Oil. Ook weer een tongue twister. Het is Monoi Oil. Door het gebruik van de olie zorg ik ervoor dat mijn haar dus minder hard wordt. Het wordt weer lekker soepel en zacht. Zoals je kunt zien scrunch ik de olie dus in mijn haren. En dat betekent scrunchen, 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 zodat dus de hardheid uit mijn haar is verdwenen. Mocht je trouwens alleen de mousse gebruiken, dan kun je de mousse ook op deze manier aanbrengen in je haren. Ik heb het voorheen dus door mijn haar heen geborsteld, maar dat hoef je in principe niet te doen. Je kunt het dus ook gewoon door je haar heen scrunchen. Ja, nu die fingercoils, die zitten gewoon echt plat en ik vind het er gewoon echt heel lelijk uitzien. Ik krijg een beetje flashback naar I Just Called to Say I Love You, behalve de kraaltjes die erin moeten zitten. Maar goed, ik ga nu ook weer de hardheid eruit scrunchen door middel van olie. En als ik dat heb gedaan, maak ik een aantal fingercoil los, zodat ik wat volume kan creëren. Kijk, ik heb een aantal fingercoils losgemaakt en nu zie je dus dat ik al wat meer volume heb. Het ziet er dus veel beter uit. Maar om nog meer volume aan te brengen, gebruik ik dus een Afro-kam. Hiermee toupeer ik dus mijn haar aan set, zodat mijn haar wat hoger gaat staan. Het is minimaal, maar het zit al minder platter dan hoe het eerst zat en daar ben ik al tevreden mee. Ik trek hier een gek gezicht omdat ik de Cantu Next Day Curl Revitalizer gebruik en dat is een beetje plakkerig. Maar waarom gebruik ik dit? Ik gebruik het om pluizige plukjes haar in toom te houden en weer een beetje in het gareel te brengen. Wil je weten welke kant het meest lang goed bleef zitten? Check mijn blogreview, want daarin kun je dat teruglezen. Dankjewel voor het kijken. Zorg ervoor dat je je abonneert op mijn kanaal, dat je geen enkele video mist. Like, subscribe en comment. Dankjewel.